Eerder al bevestigde Oscar en T-Wolf, de band van frontman Maximaal Columbia, de komst naar het Minderwaterpark. De Belgische band is te heradline op vrijdag. Een dag later topblokpartie de affiche. De Britse rockband wordt vaak vergeleken met Arctic Monkeys en Frans Ferdinand en komt in Brugge haar succesvolle debuutplaat Silent Alarm live spelen. Op zondag zijn al drie namen van de line-up bekend. Naast het Amerikaanse Band of Horses en Aldous Harding uit Nieuw-Zeeland valt vooral de naam van Nenegeri op. De Zweedse popzangeres kende vooral in de jaren 80 en 90 veel succes met hits als Buffalo's Stansen, Mangild, Woman en 7 Seconds. Tickets op www.cactusfestival.be.